In deze moeilijke tijden waar we nu met z'n allen in zitten en ook omdat we een kleinere vereniging zijn, is dat echt niet haalbaar. En dan ben ik bang dat onze vereniging, maar ook andere verenigingen misschien wel niet gaan redden. Het is een spannende week voor een soort verenigingen in Noord-East-Friesland. Er wordt een besluit genomen over een nieuw ophelssysteem voor oud papier. Dat wordt nevens traditie al jaren dien trocht tientallen verenigingen die daarvoor een vergoeding krijgen. Daarmee halen wij als vereniging toch een groot deel van onze inkomsten halen wij daarmee op. Door die werkzaamheden te verrichten moet je denken aan tegen de €5.000 per jaar, zeg maar, wat je als vereniging daarmee mee ophaalt. En dat is voor een relatief kleine vereniging is dat natuurlijk een grote inkomstenpost. Maar die inkomsten stenen faai, noot het college elk huishouden een eigen container aan wol. De rol van de vereniging wordt lietser en daarmee ook de inkomsten in de toekomst. En dat is net alleen nog meer nice voor verenigingen, maar ook voor de regio. Als de verenigingen zeg maar, het financieel niet redden en omvallen, dan gaat de leefbaarheid in de gemeente die krijgt een enorme knauw. Want mensen die willen toch naar hun vereniging kunnen. En dat wordt op deze manier wordt het dan onmogelijk gemaakt. Want ik denk dat een heleboel verenigingen om zullen vallen op deze manier. Als het onder het college leidt, krijgt het elk huishouden van 2023 al een eigen papiercontainer. De verenigingen worden dan nog 4 jaar belutsen bij het opheljen. Maar daarna is het dien. De gemeente neemt maandagjoen een besluit over het oud papierbeleid.